Redding. Red. Red. Doorheen. Red. Red. Nou ja, ik ben hier door geboren en getogen, daar komt het op Del. Nou, de plaats is halverwege een keer afgebrand toen, 59. Door de tonger een keer, even opgebouwd. En dan ga je hier niet alleen wennen, dus. Wel. Oh? Ja, dat ken ik, dat zit er echt in. Nou ja, en dat is weer verhoren door dat jongen nog wel zit maar dan. En ja, hoe lang af je nou, daar weet ik niks van. Dan met mevrouw wacht je dan. Dat weet je niet. Dat weet je gewoon niet. Als zo'n bloempje nog wel. Zo is het al. Maar de meeste mensen van jouw leeftijd zullen het net opredden. Die zit achter de graniums. Hoe kan het dan dat het bij jou net zo is? Dat weet ik niet. Bevoorrecht. Ja toch? Jo, het was van? Ja. Ja. Nou, wat ben die? Neurentje en een zoontje in je tegen. Dus dan ben je jou ook aan de kant zeker? Ben je al let hard? Ik ben wat laat begonnen. Ik ben wat laat begonnen. Nou ja, het kan gebeuren net dan. Ja. Hoe oud ben je toen je de eerste of weer de laatste zon kreeg? 61 denk ik, hè? Waarom rijk je niet of zo? Ja. Ja. Oh, de laatste. Ja, dat ben ik al ouder. 5 jaar 60 of zo dan. Ja. Ja. Gosje mijne. Ja. De meesten hebben de boel dan het huis al uit. Ja, ik wel. Kijk, maar die is wat hartstikke door. Hè. Jo, in woont tijd. Ja, ik ga er de tijd maar van om te meisje dan. Goeie. Goeiedag. Ben je ook ontwan? Nou, dat weet ik eigenlijk zelf nog net. Oh. Ik ben even in de tuin nog. Mijn dochter die bent hier, dus ik ben even bezig om de tuin weer even wat te fatsoeneren op die manier. Mooi bezem? Ja, dat is een hudde bier. We kijken alles mooi. Ja, hartstikke mooi ding. Ik wil er eigenlijk een zadel op, hè. Dan kan ik erop zitten, maar dat lukt net. Maar nee. Vroeger hielden die wel bij de gemeente, hè. Dan koest erop zitten. Is dat zo? Ja, wie? Een skep maar zadel. Als ze nog een koers los dan zitten we er even op. En dan zie je groen en dan even leunen. No? Ja, Mogelijk. Ja, makkelijk. Kan iedereen net, hè? Toen je zo bezig was, wat denk je dan hoor? Nou, weet ik niet. Ik denk eigenlijk nooit na. Ik ben krijg een hinder, ik denk net zo bord. Als ik met dit werk bezig ben, nee, dan interesseert het me niet. Dan ben ik daarmee aan de gang. Ik denk alleen dat het wat dom werk vind ik als wat in de groen ombraten. Ja. Ik denk soms wel, nou, ik word ik wel even van me doen. Hoe ik het zelf net doen, maar dat is net zo. No? Nou, jouw dochter denkt het al. Ja, die denkt het al, ja. Die is kijkt even toeker als ik ben. Maar het heeft ze wel van mij, dus maakt het niks uit. Ja. Wat eten erin? Dit is een reddingssloep, een gesloten reddingssloep. Die is geschikt voor 48 personen. Die komt van een coaster uit Denemarken. Hoe komt dat ding in eerste mar? Ja, ik had het gevonden via internet en ik had contact met die man uit Denemarken. En toen ga ik weer komen laten. Ik heb hem gekocht voor de handel. En het is de bedoeling dat de kapper aan aangeeft. En deze boord had een heel mooi zeeg van de boeg. Die had er mooi omheugd. En van achter gaat ook wel omheugd.
En dan werd de kapper afzagen en die sloeg me hoofdzakelijk naar Amsterdam. Dan was de Koninginnendag en de Gay Parade en dan was de Sail Amsterdam dit hier. En dan ging een grote jongelui, die ging mij een 50 man op zijn boord. En dat is geschikt voor. Ja, die wordt van een doekboord. Dat toen was. Ja, wat er wel vergelijken met een doekboord? Je wordt wel vergelijken. Ja, de eerste was dan zei ja, er komt wat mensen. Wat is dat, Roel Willem? Is dat een doekboord? Ja, nou, ook zo makkelijk. Je hing al grote coasters en dan hingen ze in de touwen om zo maar te zeggen. En dan is als er paniek aan boord is, als je maar eruit, dan springen ze in dit ding. Lopen zo'n touw, valt naar beneden en dan gaat het, dan kunnen we varen. 40 man die met een maand overleven kennen, dan gaan ze hier alweer boordevol voedselpakketten. Dat is een Seven Ocean. Ja, dat ben zo'n maar een licht brokje daarvan. Dat is heel vaak in verpakt, maar het is maar een hoekje van centimeter in centimeter die ze daar op in de hoeven. Hier lees al je tackers in. De hele zone lijkt gewoon vol met voedselpakketten. Oh ja, vuurpilten had je hierbij. Ja, dan ben je denk, nou ja, die beginnen wel een paar minuten branden bovenin op een paar 100 meter hoogte. Nou, dit is wel lichtere vuurpilten. Ja, wetter. Dat spul is net hoe datum? Het spul, nee, wij dat krijgen. Je bent al snel trouwens, maar wij dat krijgen. Toch gaan ze voor de handel, haal je er een in? Ja, dat wou ik net eens zeggen. Het is, ik kan ook zeggen dat ik in hoor, maar ik kan horen ik voor dat is, ik ga net lang boord, zei het wel. Nee. Als ik een goed bord doe, dan is dat van mij. Ja, dat is koud. Dan krijg ik lok. Mooi raar zo, maar ik net meer staan. Nee, had die man dat willen, dan had ze daar zo'n Gay Parade, ik denk dat ze dan heel raar bij zich. Doe maar. En naar de volkleren hoor. Dat, zo werkt dat. Deze tier dan hak ik deze boorden, want dit is toch de tier om mij gewoon hier handel mee te doen. Ja. Hoe je dat handelsbloed erin kan? Ja, het komt van Uscheid. Dat is, die had al in de hinder zitten. Mijn broer had het van Uscheid overgenomen en daar ben ik opgegroeid. Dat is makkelijk nog. Dat is van jongens en monen weer nou ja, werd er gekocht en werd verkocht en dat wist ik al wat beter. En het is ook prachtig mooi. Dan leef ik, zo mag ik zien. Als er geen handel is, dan doe ik niks van. Nee, maar het actiewaarde.